Ja, beste Lu, gisteren kwam ik erachter hier in de fanfarezaal dat er hier een 4-tal muzikanten lopen die meer dan 200 jaar muzikant zijn. Wie bedenkt het om 4 muzikanten te hebben, gemiddeld 50 jaar, bij dezelfde vereniging? Dat is een uniek verhaal en daar kan we natuurlijk niet aan voorbij gaan. Om eens even te kijken, waarom zijn die muzikanten? 65 jaar erbij, Piet. Ja. Dat is nog een tijd, zeg. Dat is een hele tijd, ja. Ja, Hebben we niet wel eens gevraagd vandaag? Ja, natuurlijk. Hè. 10 minuten geleden nog. ja klopt, ja. Ja. Maar vertel eens, wie kwam ze eigenlijk bij die fanfare? Spontaan even binnengelopen of wie ging het? Nee, dat was op een lagere school. Oh, en toen kwamen ze gevraagd. Toen waren leden van de fanfare. En mensen van de kerk. Die vroegen, kosten die inschrijven voor de fanfare? Of misdienaar waren? En toen was zo mensen nou weer. Mijn eigen wie zo klein was, ik ga bij de fanfare. Ja, zeker. Ja. Ja, eigenlijk gek wie zo een keer lopen. Hè. Dus in principe komen ze die vragen om een keuze te maken. Je bent 8 jaar, 8, 9 jaar. En dan maak je die keuze voor de muziek. Ja. En niet voor als een engeltje op het altaar, bij dat altaar te staan. Ja, zeker. Ja, geweldig toch, of niet? Ja. En dan ben je 65 jaar erbij. En wat heb je in die jaren allemaal gespeeld? Welke instrumenten? Het beginnen, Ja. cornetje, later nog een trompetje, onder een piston en de menuurgang op de bugel. Maar voor de mensen die dat toestaan, een piston. Wat is een cornetje en wat is een trompetje? Dat weten we nog wel, maar een piston. Ja, dat is zo'n klein instrumentje is dat. Oké. En dat heb je ook nog gespeeld? Ja, samen met de Schuster van Schmitz. Oh ja? Ja. Nee, hebben we gezeten? Of Nee, heb ik al die jaren wat ik daar, heb ik niet even gezet. Ja, wat in een vaste speelkamer hoor. Ja. Nou, geweldig toch? En dan ben je 65 jaar erbij. En geef je die 74 jaar nog halen? Ja, die... Je luistert als ik gezond die vader, ja, waarom niet? Ja. Dat is heel te jong of niet? Jazeker. Heel te jong. Ja. Dan kom ik eens neer van de buurman aan de dijkkant. Ja, Riek 60 jaar erbij. Ja, maar dat lukt wie gisteren, hè. Dat is even leuk, hè. Ja, maar weet je, ik dan denk ik 65 en 60, daar zit ik ook niet naar uit. Je zit niet uit dat immers om 60 jaar van wie jaar best doen om die muzikant te worden. Toen ik, ze zijn gaan tellen vanaf 8 jaar, denk ik, of 7 of 8 jaar. Ja. Maar ik had ik eigenlijk al 3 jaar solfègeles, eigenlijk. Hè. Dat werd dan door mijn opa gegeven nog. En toen kwamen ze echt niet bij het korps als toen niet 10 partij kon zingen. En fatsoenlijk lezen, dat is wat ze tegenwoordig missen eigenlijk, hè, de opleidingen. Tegenwoordig hebben ze geen basis. Het is te weinig basis. Die horen onvoldoende wat ze moeten spelen. Die zijn wel die noten, maar die weten niet hoe je noot moet klinken. Nee. Maar ja, toen hebben ze alle rollen hier in dit muziekgezelschap gezeten. De onderdirigent. Ongedirigent, ja. Is je opgeleid, Riek? Wie functioneert het? Of werd ze net gewoon omdat ze een aardige band is? Oh, dat sowieso, hè. Dat is een inkopper. Ja, dan moet je alleen met dat ding in zwemmen, maar dan moet je natuurlijk ook een soort leiding kunnen geven. Nou goed, niet iedereen is natuurlijk, heeft die ambitie om dat ongedirigent en wierende muziek te gaan. Ik ga dat wel, omdat ik dat ook gewoon fijne muziek. Ik had er ook een beetje, volgens Dominique Schreurs, wel talent voor. En toen had hij zijn creator, hadden ze dus een opleiding, hoe dus mensen die... Een tour. Hoe die mensen die daar dus interesse hadden, hoe die dus een cursus kregen van 3 jaar, om zich op te leiden en te verbeteren, harmonieleer en directie en alles wat eigenlijk erbij hoort. Dus daar heb ik wel opleidingen in gehad. En waar die kornuiten die allemaal hebben, die zaten dan in die opleiding? Waar had ik het bekend weer? Daar zaten, wem zat erbij? Wil Vermelig in dat tijd. Er waren er een aantal, ik ken ze ook niet allemaal. Dominique Schreurs, Pierre Cupers en Leon Adams. Eigenlijk het gouden drietal autoren, zeg maar. Ja, maar ook van die tijd, hè? Ja, dat waren de dirigenten. Dat waren de dirigenten, ja, zeker. We hebben natuurlijk wel GTB in Limburg, of niet? Ja, dat denk ik. Ja. Als je dan die ook nog van die onder les hebt gehad, want die spelen op het allerhoogste niveau, hebben die natuurlijk... Die speelden op het allerhoogste niveau als directie en waren zeer ambitieus eigenlijk. Hè. En Dominique, bijvoorbeeld in een geweldige
Ik heb nooit een dirigent gezien die zo goed qua harmonieleer was. En wat bleef? En bevlogen dus daardoor. Hè. Dus dat was echt, daar hadden we een goede leraar aan. En de Dominique, die was ook qua blaastechniek, die leerde die blazen, dat ze toon had. Niet dat ze, tegenwoordig zeggen ze zoebelen, maar dat ze een fijne toon had. Dat ze wist wie een instrument moest en kost klinken eigenlijk. Dus alle technieken. En dan leert ze die vrouw kennen bij de muziek, of was dat al eerder? Vertel eens. Kom ik even bij de partner. Ja, we hebben ons leren kennen, maar toen was er nog niks, er sprong nog niks over. Dat duurde een paar jaar. Hè? Want ik mocht nog niet meteen erbij, want er werd gedronken bij de vereniging. Dus ik heb eerst een deel op pianoles gehad van Leo's vriend. En het hoor ik een jaar of 18 of zo, toen ging het funkske over. Dus ja. Met de muziek? Ja. Nou, geweldig. En toen zei ik mocht er niet bij, want maar wie ging het dan met vrouw die vreugde? Want wie lang is dan zo'n fanfare bescheiden met vrouwen geweest? Ja, ik denk best wel lang. Ik ben er nu 50 jaar bij. Dat voor 53 jaar word hier geen dame bij het korps. Dat is, goed, ik word niet de eerste. Maar er zijn er nog 2 voor gegaan. Maar dat wordt eigenlijk niet. Het wordt alleen maar mannen. Hè? Mannencultuur, de fanfare en harmonie. Hè? Dus ja. En het waren natuurlijk afgewezen misdienaars ook natuurlijk. Hè? Een beetje, hè? Niet allemaal. Piet, die wel geen misdienaar waren. Maar Robert is het geweest of niet misdienaar? Dat kan ik me herinneren. Hè? Vertel eens, over die geschiedenis bij de fanfare. Ja, klopt, ik was eerst misdienaar, maar ik heb het goed gecombineerd. Dus dat gaat ook goed. Ik ben in het verleden eerst begonnen bij drum met Sint-Jozef in Roermond en Remuin. En dan kreeg ik les van Matje van de Goor. Dat is ook volgens mij erelid bij de fanfare een paar jaar geleden geworden. En die gaf op een gegeven moment aan van... ik wil behulp nu, die kinderen eens een keer komen helpen. En daardoor ben ik erbij blijven hangen. En af en toe nog heel even, toen ik het toes gedrukt had met de kinderen even een lichte pauze gehad. Dat ik af en toe alleen maar een concert uithalen. Maar ik probeer het nu wel te combineren en het vaker ook natuurlijk te komen. Ja. Maar dan heb je natuurlijk, als een matje is, Wim kent matje niet. Maar matje heeft natuurlijk overal goed geholpen. Hè. Dus ook zo vandaag hier en morgen door. En daar hoeven ze maar onderweg te zien of ze kwam eens matje tegen. Hè. Want dat is natuurlijk, als je kans over iemand met slagwerk, was een matje niet. Dat ook wel, Piet, 65 jaar muziek maakt, denk ik. Maar dan moeten we matje zelf maar zeker volgen. Hè. Want dat is... maar du hebt zo, dus du bent een van, eigenlijk met 25 jaar zit ze hierbij, of dat het niks is. Een kwart eeuw. 65 jaar, moest ze nog maar zweren, 65 jaar. Hè. En hier, 60 jaar en nog 50 jaar, samen 200 jaar. Mensen, ik heb het straks al gezegd, muzikanten. Piet, die rent dus hier al rond, toen waren hier nog de zaal. Hij heeft nog bij Sint-Jozef gezeten. En Sint-Jozef die zo te vreugden op de Plegelmenstraat. Drumband, waar hoort u die geloof ik of niet? De Hoenkops, zoals ik vroeger. Ja. En die hadden nog van die marionettes. Die renden nog de hele wereld af met dit gezelschap. Ook een prachtige tijd. Hè? En daar hebben ze ook veel kunnen leren natuurlijk in die tijd. Maar hier zit altijd alleen maar aan die fanfare verbonden geweest. Maar is dat iets wat je doorgeeft? Want in hem die familie, daar zit er een serie bij. Maar die familie ook. Dat kijk vanzelf. Van die kant. Los van in de zon. Los van onze Bart. Opa is er gans in het verleden bij geweest. 2 ooms van mij. Mijn pap. Die was helaas 2 jaar geleden ontvallen is. Mijn broer, niet te vergeten. Ja. Dus het zit overal en kruipt het wel in de... Want als je allemaal bij je zo gaat staan, van je kan je dat er ook een wappers bij of niet? Ja, dat is Roel, mijn broer dan. Ja. En vicevoorzitter is ik geloof ik. Die is dan de vicevoorzitter. En dan onze zoon Bart, Jeroen. Dus vroeger was Gerlie er ook nog bij. Ja. Voor hebben op die manier. En voor hebben op het concert is gezet. Hij heeft onze jongste tellig, die heeft op de stoel gezet. Die is al
toen werd al klaar gestoomd. Ja. Of, ja. Ik zocht de gisteren zelfs een de bühne klummen. Wat dat ook een op jeugd. Ja, dat is Mats. Oh ja, geweldig. Maar je hebt ook je hebt ook een vaste supporter. Dat was mam hoor. Die man die is er altijd bij of niet? Ja, man, die is... Die sleet geen concert over. die slijt niks over. Nee, hoe de vervaren is hij ook, ja. Maar heeft ja. hij ook met muziek iets te maken? Of? Ja, nee, eigenlijk niet. Ze is niet muzikaal in de zin van dat hij een instrument speelt. Maar ik moet wel zeggen dat mijn pap, dus de man van mij, dat waren dus vroeger ook de secretaris van de vereniging. Ja. Dus, en ze had natuurlijk vroeger, toen ze nog een jong meisje was, toen werkte ze dus in de zaal Lenen aan de kapel. Ja. En door oefenen in die tijd of ja. vaak eigenlijk, ja, door kerkkosten natuurlijk, had ze toch alweer de bandje ook weer met die vereniging, met de blaasmuziek en alles. Hè. Dus ook dat zit wel weer en had ze dus de eigenaar van de zaal, dat waren dan Ome Viel en dat lied van Vonk. Ja. Ja, de Ome Viel, toen ik dus een jaar of 5 was, begon stemmig al solfège te leren. Dus dat kwam zondagsmorgens. Kreeg ze een dubbeltje zondagsgeld. Ja. Ik moest wel die les solfège kennen en zingen. Hè. Maar help even voor de mensen toe, wat is solfège? Want voor dich is het een begrip, maar toen denk je zo het over, die spreekt goed Frans of zo. Ja? Denk het even goed. Nou, Is dat in noten lezen? Is dat de hele muziekwereld leren kennen? de muziekwereld is eigenlijk een vereniging. Een fanfare is natuurlijk een vereniging hoe mensen elkaar treffen, hoe een bepaalde sfeer is. En dat is het belangrijkste. Je moet een goede sfeer hebben, hoe mensen zich welkom voelen, hoe mensen zich vertrouwd voelen. Dat is één. Twee is natuurlijk de wel, in dit geval als muziekvereniging, toch ook muziek maken wat interessant is, wat gewaardeerd werd. En hoe ze ook, om het zo te zeggen, die eigen kwijt kan zijn. Er moet ze plezier en er moet een beetje uitdaging hebben. Ja. Nou ja, goed, dat hebben we altijd gevonden eigenlijk. Vroeger, toen ik... Maar dan wist je eens, maar wat is solfège? Solfège, ja, dat ze niet doet. Solfège, dat is eigenlijk de muziekleer. Eigenlijk puur het leren lezen van de noten. Oké. En ook proberen te begrijpen wie moet een noot klinken eigenlijk. Hè. Dus de meesten die zien dat allemaal een zwarte bulk is. En dan weten ze wel wat dat voor een noot is. Maar ze weten niet wie dat moet klinken eigenlijk. Hè. En dan hoort er natuurlijk ook bij het ritme. Dus dat ze weten wat een kwartnoot is, wat een achtste is, wat een halfnoot is enzovoort eigenlijk. Hè. Dus ja, dat is... Even naar hem toe hier. Ja, dik hoef je dat niet te vragen allemaal, want toen weet ze het natuurlijk. Ja, ik weet dat wel, ja. Die een beetje erin gestampt, denk ik. Hè? Ja, Dus zeker. je over een slaagwerker, hè? Ja, zingen dat zal ik er niet aandoen, de noten, de toonhoogtes en zo, maar het ritme en het talen, ja, dat moest ze zeker ook kennen, ja, zeker. Ja. Maar dan, Piet, die gewoon ze eigenlijk, door zo'n aap geen klummen te leren, zeggen ze. Want toen werd ze al van de muziek gaven, nee, denk ik. Denk ik wel, ja, zeker. Dus toen kwam ze niet meer voor verrassingen te staan. Nee. Want je hebt natuurlijk wel een man die wil prestaties leveren, die met Patrick Spelt. Dat klopt, ja. Dat is een echte, of niet? Ja. Ik ga wel van zo'n mensen, moet ik eerlijk gezegd zeggen. Die echt ook, die gewoon vooruit brengen. Hè? Ja. Zeker dat ook. Zeker dat allemaal heel tevreden over. Ja, zeker. Anders, Patrick is nu komend jaar, 20 jaar bij ons dirigent. De langzittende dirigent bij ons. Ja. Vorig was het veel Ja. van Landegem. En hoe is Patrick heeft er toch heel overheer. En Guus had ook je jurken op achterop zitten. Hè? Hier grote oor, Guus 8, 9 jaar zo. Ja. Ja, Moet de toors of niet? Guus, ja daar kwamen we de toers. Daar woonden destijds ook en nu nog leuk in Ettervoort, ja. Ja. Heb je ook nog een favoriete dirigent als het is? Nou, dat vond ik ook wel... Nou, ik vond Dominique geweldig, Dominique Schreurs. Ja. Heb ik in de begintijd, wie echt bij de fanfare kwam, en toen was hij dirigent, die heb ik wel echt veel van geleerd. Ja, echt een leermeester. Ja. Ja. En ik denk, Robert, heb je een favoriet als het is? Boete Matje? Ja, zeker Matje natuurlijk als eerste, hè? Anders krijg je ruzie. Ik heb eigenlijk vooral met Patrick samen. Toen we bij de fanfare kwamen, heb ik nog een jaar volgens mij met Phil. Een half jaar gedaan, daarna is Patrick gekomen. En ik moet zeggen, ik heb me goed motiveren en goed triggeren om me te ontwikkelen. Vooral ook nog concerten en concoursen, dan dat is wel nodig. Ja. Ja, moet even die microfoon, dat ding is vast.
Schijninstrument, ik kan ze niet oplossen. Klopt dat? Ja, dat klopt. Is dat dus du bist ook enthousiast over Zeker. Patrick? Ja, ja, zeker. Maar dat is fanatiek, of niet? Dat straalt uit. Hè. Als ze er steeds, ja, dan denk je weer, ja, ik zie die verbinding tussen de muzikanten en Patrick, dat zie ik dan. Hè. Ja, dat klopt. En je wilde het niet zien, een feestje maken. Het is het feestje van de fanfare. Of van de fanfare, ja. Ja, dat is wel de verbindende factor van Patrick. Daar zijn we het over eens. Daar zijn we zeker over eens, ja. Ik ga ervan uit, jongens, ik hoop dat ik over 50 jaar terug moet komen, dat je 250 jaar bij de muziek zit. Daar hou je voor de gaan terug. Ja, ik kan ervoor staan een beetje, ik kan even de afspraak maken. Dan zou ik zien 127 jaar. Ja, dan moest, en toen was dan 2 jaar jonger. Dus dan nog eens een auto naast. Hey, bedankt jong. Bedankt. Ja. En ook hier bedankt. En dan de vrouw. Ik begon echt de bloemen geven, maar ondertussen gewoon ik wel zeggen. Heb je natuurlijk ook nog immers de bij u in de vereniging en een geweldige vrijwilligers. Laat het ons weten. We komen bij u langs. Maar om 200 jaar samen met 4 mensen te vieren, dat zal een moeilijke zijn. Maar het hoeft niet. Ook als je al 20 jaar of 15 jaar ergens bij zit en je steekt geneigd uit voor de gemeenschap. Want zonder vrijwilligers of zonder muzikanten bestaat de wereld niet meer. Bedankt en we zien ons op kanaal 45. Bedankt aan Ummer voor het bloempje. En ook bedankt aan onze bekker bij Albert Heijn. En van Heerschap, die elke week een keurige vlaai geeft. En die gaf je natuurlijk nu een nuttige. Of moet je nog muziek maken? Ja, we moeten nog muziek maken. Muziek maken. Ik ga de bloemen geven. Dit moet de dame, hè? Dankjewel. Alsjeblieft. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.